Stond vandaag bij bakkerij Christiane in Beek. Hier zijn een aantal leden van Fanfare St. Joseph nonnenvotten aan het bakken. Dadelijk worden die nonnenvotten verkocht in Buchten en in Born. Allemaal om geld extra's op te brengen in de clubkast. We gaan eens naar binnen en kijken wat ze aan het doen zijn. Zo'n 60 vrijwilligers van Fanfare St. Joseph uit Buchten doen mee aan de jaarlijkse nonnenvottenactie. Onder leiding van bakker Christian bakken 10 vrijwilligers in 2 dagen zo'n 4500 nonnenvotten. Deze worden huis aan huis verkocht in Buchten en Born. En we doen dit nu al voor het 27e jaar, achtereenvolgend. En de belangstelling voor de nonnenvotten die is geweldig. We gaan ook langs de deuren. En we zijn dan met 42 man zeven langs de deuren aan het gaan. En zoals je ziet, hebben we een hele groep wat de nonnenvotten eigenlijk voorbereidt. En gaat bakken en dat soort dingen allemaal. We gaan ook via bedrieventerreinen af. Dus een Buchten is een bedrieventerrein en ook een Born. Nou, daar gaan we langs en daar vangen we ook heel veel nonnenvotten kunnen we daar dus leveren. Dus allemaal goed voor de kas. En wat is het idee achter deze actie? Waarom nonnenvotten en waarom nu? Ja, nou, het is een actie dus die geld opbrengt voor de vereniging. Dat is eigenlijk de achterliggende gedachte. En dames comiteer dat een keer opgestart in 1988. Zijn ze langzaam begonnen of dat gaat worden. Nou, het is alleen maar elk jaar uitgegroeid. Er moest natuurlijk hard gewerkt worden om alle nonnenvotten te bakken. De sfeer zat er goed in bij de vrijwilligers. De gebakken nonnenvotten werden naar Buchten gebracht, waar ze werden ingepakt voor de verkoop. Wij gingen met een ploeg mee op pad in Born. Ja, ik vind het wel altijd een hele leuke actie, ja. En dus je gaat met alle de nonnenvotten opeten in de pauze? We gaan dadelijk allemaal de nonnenvotten opeten, ja. Die zijn voor 4:30 allemaal op, ben ik bang. Ja. Maar ze zijn wel een verdomd lekker, joh, zo te horen via de collega's. Ze zijn snel op dadelijk? Ja, die zullen wel snel verorberd zijn. Dus op verschillende locaties. Locatie aan Dijkhaanje en dan hebben we hierachter nog een locatie. Dus die jongeren liever al, die vliegen er dadelijk wel op. De actie is ieder jaar een groot succes. Heel Buchten en Born kijkt ieder jaar weer uit naar de vertrouwde nonnenvotten. De hoofdsmart de gezichten laten zien en die werken ook langs de deuren. Gewoon als ze de gezichten zien, oh ja, de nonnenvotten. Dan komen ze al met een tijger naar boete. Ja, dat is hartstikke leuk, ook voor de verkopers. En alle nonnenvotten werden verkocht hebben? Alles werd verkocht, echt waar. Ja. We doen dus gewoon kijken wat we dus langs de deuren verkocht hebben, vorig jaar en wat de bedrijven gedaan hebben. En dat stemmen we hier af. Er zit een stijgende lijn in de verkoop? Stijgende lijn in de verkoop, ja. Ja. Maar ja, goed, als we zien komen, zeg ik nogmaals, glimmend gezicht, hè, van de luiers. Dat is ook al heel veel weer. Met de opbrengst kan de fanfare weer mooie dingen doen. Zoals? Nou, voor instrumenten, voor uniformen, voor de fanfare. Dat soort dingen allemaal. Dus we dragen ook bij aan de muziekschool, de kosten van de muziekschool. Ook dat gebeurt allemaal met dit geld wat die dames bijeenbrengen. En dat wordt dan dus gewoon aan de vereniging met een cheque of zo. Het wordt dan bij een jubileum of als ze het nodig hebben, kunnen ze dus bij de dames comité aankloppen.